Hallo allemaal, welkom terug bij een nieuwe video van Umbreon's Experience. En we zijn weer terug met Storm Zilver. Wat betekent... Juist, jullie weten dat als jullie de vorige episode hebben gezien, dan weten jullie wat er nu te wachten staat. En dat is... Umbreon. Hier is hij dan. Hoppa! Daar hebben we Umbreon. Yes. Ga je nog een move leren? Nee, oké. Dat is goed. Oh, fuck yes! Sims want to play with... Didn't I want to play with Umbreon? Ah! Yes. Yeah. He's poking at my belly. What? Okay. Deze episode gaan we de gym doen met de nieuwe Umbreon die we net hebben gekregen. Dus we gaan lekker omhoog. Wow. Oké. Kom op. Volgens mij was jij een wind. Wind ding. Ja. Fly. En we zullen zien of deze net zo moeilijk was als die elder. Bite. Oh, het is zo vet. Hier komt Bite. Ja, nu is dit de step move. Oh, dat is not very effective, jammer joh. Oh my god, think like a boss. Umbreon. Yeah. En een Pidgey. Nee, ik blijf wel lekker in. En dan gaan we weer bij. Nog een keer bij. Ah. Yes, Umbreon so overpowered early game. Oh, en dan Dodio. Ah, dat moet me wel best wel veel XP geven trouwens. Oh, quick attack, oké. Okay. 4 damage, oké. Okay. Dat is redelijk. En dan komt nog een keer Bite. Oké. Okay. Dus dan ben ik level 15. Ah, dat gaf me inderdaad redelijk veel XP, ja. Auw. Ja, ik kreeg weer wat geld. Send something to my mom. Deze eventjes doen. En dan ga ik even wat potions halen. Want de vorige keer hadden we alle potions gebruikt. People are here to train. Nope, I'm here to be the gym leader. Oké, hoeveel heb jij er? Jij hebt er 4. Een Tailor. Oké, midnight go. Midnight show him who's boss. Fight. Dat is 1. Ja. Oeh, is dit al super effectief? Volgens mij wel. Oh. Absoluut weg. Oh nee, dat is gewoon helemaal effectief. Oh, Luna deck. Ah, dat is. Ik heb helemaal geen twijfel meer aan deze chip. Deze gaan we winnen in één keer. Nou, Mundo. En dan Bite. En dan Wingo is down. En dan Natu. Die is sowieso in één keer down, want dat is Psychic type. En Bite is super effectief. Dus dat maakt niet uit, dus we gaan ook weer even een potion halen. Hoppa. Oh. Bijna weer level up ook. Kom mee, Umbreon. Let's go, Midnight. Whoa. Eventjes naar het gebouw hiernaast. Lekker handig. Oké, dan gaan we weer even potions halen. 6. Moet genoeg zijn, hè, Umbreon? Oké. We gaan jou gewoon niet healen. Kijk wat je kan doen. Trouwens, ik ben nog één dingetje vergeten te doen. Heel erg slecht voor mij. En dat weet ik.
Ja. Even easy verandering. Umbreon. Zo. Dus we gaan weer terug. Oké, let's go. I'm talking to the gym leader, blah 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 blah. Let's go. Oof. Bring it. Ja, test Pokémon. Holy shit, dit is een stuk moeilijker dan ik had verwacht. Ah, maar ze zijn wel een stuk lager. Oké. Oké, bite. Dit gaat er hetzelfde uitzien als net. Bij de andere trainers. Level 16. En dan zal hij als laatste Pokémon waarschijnlijk wel overpowered hebben. Oké, we gaan gewoon door met Umbreon. Umbreon gaat lekker. Aerial Ace. Farfetch is sneller. Oh. Maakt niet uit. Bite. Pardon? Oké, dat had ik niet zien aankomen. Oké, Umbreon is misschien een klein probleem. Maar dat maakt niet uit, Farfetch is weg. Ik heb wel lekker veel XP hiervoor. En dan is Swablu. Hoeveel doet dat? Wat is dat voor aanval? Een soort light. Oh, nope. Ik wist niet dat jij die aanval had. Ik had echt verwacht dat ik hem dood zou gaan of zo. Oké, dat was dus een heel erg blunder van Swablu. Dat is 17, hoe vind je die? En dan het chatbot. Typing was die ook weer. Was het toch een dark type? Nou, we zien het zo wel pakken. Chatbot flinched. I don't really care. Het is alleen maar goed voor mij. Oh god, de first, dit is nog makkelijker. Oké, dit is al een dark type, hier moet je uitkijken. Oké, dus Aerial Ace doet waarschijnlijk heel veel. Oh shit, dat was een crit. Oeh. Hey, en dat voor mij was ook een crit. Oké, even kijken, als jij nu niet nog een crit krijgt, dan vind ik het helemaal mooi. Umbreon kon het bijna zonder potion in zijn eentje. Oh. Faint attack. Dat is een dark type aanval. Dat is not very effective. Geef me gewoon nog een beurt om extra HP op te laden. Nou ja, dat vind ik wel heel erg aardig van hem. Oké. Dus komt hij nu aan met Aerial Ace. Oké, dat doet 9. Als je nu niet crit, vind ik het helemaal mooi. En dat is 9. En dat doet genoeg. Doei Murkrow. En dat is onze eerste badge. Oh, Umbreon is een held. Oh wacht. Goed. Ik dacht dat we klaar waren. Oké, we gaan gewoon even switchen. En dan ga ik even Umbreon helemaal... Nou ja, twee potions zou het moeten zijn. Een Pidgeotto nogal. Oh, the wind is finally with us. Oh ja joh, ik heb een fijn Pokémon van je neergehaald. Ik wil niet veel zeggen hoor, maar dat is niet goed nieuws. En die is level 15. Ik zei het toch, wordt waarschijnlijk heel erg overleveld. Maar goed, Umbreon is weer zo goed als nieuw. Drifloon is neer. Maar dat had hij ook. Hij had geen keus. Oké, daar gaan we. Midnight, daar gaan we weer. Kom op. Kom op, buddy. Je bent sneller, dat is mooi. Hoeveel damage doet dat? 10. Mooi. Nu een paar keer flinchen, dat zou mij heel erg helpen. Oh, en een berry natuurlijk.
nieuws. Maar dan nou. Oh. Nou, ik ging omhoog. Kom op, hé. Oké, we gaan gewoon even een noob doen. Gewoon even de defense omlaag. En als je geen crit doet... ben je niet. Oké, nog meer. Ik ben nu zo veel aan het riskeren hier, hoor. Oké. En dan bite. En dat moet heel veel damage nu doen. Kom op. We can still fly. Nah. Nu niet meer. Oké, dus dat was het. Onze eerste badge. En Umbreon is meteen de hoogste Pokémon in mijn party. Oh, dat mag ook wel hoor. Oké, welke aanval hebben we weer? We hebben Bite Tackle en Sense Attack. Oké, dat is Sense Attack voor Quick Attack. Voor het geval dat we een Priority Move nodig hebben. En dit was alleen een episode om de Gym Leader af te maken. En ja. Dit is onze eerste patch. Nu. En daar ben ik heel erg blij mee. Ja, dat doet niet. Rock Smash Battle TM 51. Waarschijnlijk Roost. Oké. Dus dan gaan we heel even naar buiten. We discovered something. These are lost. I want you to carry that iron client system instead of it. Well. Anyway, dit is het einde van deze episode. Geef een duimpje omhoog als jullie deze serie leuk vinden. Laat in de reacties beneden achter wat jullie nog in mijn team willen zien. Of een beetje tweaks, misschien. Ja, gewoon ander. Een Drifloon vervangen, misschien. Maar dat is allemaal aan jullie in de reacties beneden. En zoals altijd zie ik jullie in de volgende video. Doei doei!